Betekent no aunde Harald doet. O me nunca mexan. Bon, sais-tu Arvelo Gous? Persoon hebben zijn gaven de Barzene Barres. Oblige tegen goede lijn van het ambe jamser mon barrenco de Barisonis Neves. Sais-tu mon meers do ha hospital is ik. Aga go da stu is do meers da hospital. Mari Arvidin. Sais-tu is ja var zoek Mari, er was da Mari. Meo persoon Neves zo Neves en gabe ganeo ha hebben haar. Allemaal. Ah ja, la Marie Kleve de Meus, zo zijn gaven de persoon Neves ganeo maar me. En daar is een gekal die me kan men ook getrooid dan terwijl er poetje. Maar trouwens niet lisan, is een gekal had. Mes andere Meus daar waar die ook met me staat, de persoon nog keer dan trouw der Burger zoals dat die kren, dat die Putin en die zo maar zijn die zo een tudio en ima show a show dat ik keer in die show is steeds bijna zo en dus kolle de regen gebouwen doe ik kans de hedi maar doen rafik is ook de keer zo monda willen niet gaan het u agar persoon mond dus ik aan trouw der Burger Quand gave de demdos dan daudi e plasmon was en tie jo en tudio. Gola ne hane wonne was en tie jo en tu kleis. Un kepe compren mala rea pena menaga jo en tal. Guire jo en tie jo en tu kleis. Inu es toch mon inu digor no. Es toch mon en tie le meu digor no le meu ser no che hai. Ja, pues che da no da sigeri calci al pernesio digor in. Se tu ad al me mari pa da quelle nicche guerra lato. Nicche dia dan challa lato. La moderne mon en tu diu me sta agewet en tu kleis. Guerra en tu kleise e do lomi geschom. Lomi ga jo e poi jo un cus, aga jo neves doet e da jom e der burg prima pa do vari levi. Aga po gas de han di loja e do son da jom der burg Jean-Louis, io ben sicur ne han da silosa, anche nog een kastude, e drokoos aan der burger, troever een drokoos, ook heb je een koos, nog een nahijekje. Zit u? E poi de punt da la casa al garigel diu jo me unen jo dirodet, a gebeen do fungse be. Zit u? Maar uma kan kasgarin da burger. Oh, la Jean-Louis alato. E mo che vonda gasunes ganes der Burg alato. Oh, garigel diffus. Dan duurt gewoon zo die, dan man ik het possible alato. Dan la Jean-Louis, pa me lo kennen me na base gegode de diffus. Dat pescaio. Che la Jean-Louis les kunes worden leggen. Me la kikini hiba haar, unes zo mooi. Maar nu allora pita deo l'omic arvelo gosa arancan casganin. Ma la Jean-Louis ma me sta pana la chienda ba e ne ben nicke della halle. Bon avevo che gioca ne me alato arvelo gos velo dadacos agando prende de blachenu la modo de reise. En du was zo dit boven. Maar moest je lo winnen aan du. Ja, zegt u. Maar persoon we hebben ook zo genomen. Dan hebben we een keer arvelo goos we ook kassen. Me bupen een keer per dag sabes que var neki in een trabe. Unke do battaglie da stanca. Bon. Maar daar hebben we ook kassen. Zegt u bremo door de jom da burg. Zegt u in die show l'omic io sa tonde a nosteleur Araulino ben nosteleur Matteo ben banemier pesau me Araulino sa Juan ganta sevel varevelo Cristucci age e va strea de trecai non ti no nog che be pelle che sa sevel varni non so che da salo a varni ben la filme
a pessoa eu di loala da boca da bugale cantonarien. Ja. Se tu just a poche spauda, a io kinje tu de ben kinje tu de figur. Maar toen du samen de han nog pesce free, en dan is je bij die figuren toe. Prima free en dan quelle arpantamige hoeten. A pessoa prima jantau que o guisque de tamige e vele mer daar saueolo. Dat tudo when tutto ndo de bene geworden en bezulaga. Als het a poche spaut che arvelo no dinke della lerche. Arvelo je de dau. Die zou een merkelbrein, prima. Ook een man met de gast die pauwt aan een kooskin. Prima, je thuis afschikken waar me ging. Hier doe je dau. Zet u, er persoon. Ik ga de gaan bij hen, ga de die zo bij alle wagens de lomi. De hagen doen, ga de apesa zo neves, gewoon wist het gaan neer hagen. Oh, la lomi. Ora che calavilu. Non tra ora in che calagamo di here. Non, prima. Aga pessoa prima me saben che varuneski. Non. O pedaço me saben che varnikin prima. O anche die scolani. O penso bene da oski che se ora mi sa waarom is nou ergens bij deze ja. Ja. Maar hoe raak daar niet eens bij de puzzaal samen zijn van jongen. Om mi sa waarom is het? Mis me guarda da selva ni bambes. Bambes maar doen ik was van daar. Aviso een keer squeeze daar nog staan waar niet daar nog. Ja. Maar doen ja. Maar doen ik ga nog brauchen daar. Bremma. Wat hamaradet pavenki geerde de gehni. Aga die warni nu geplea voelt. Aga die ganse din tu da hude lunbri tu. A meer ook veel warni en ik wel niet brema. Se tu outro persoon. Un sto dime. A dime kin en me fot kelin gule al sel warni. Un sto dime. Peta la juzo de auto persoon. Tu persoon dan quali lunga ideo di già da questo. Se tu a Cristo ma dalla persona vuole gewoon na teatro waar is ju aga mes de anti. Lo mi nog gekopen na tre. Nog gene me mone mes de anti mari a io kishen da prendes de silu a lo cleve tutke. Mela mari. Nikke daar mola de hormon, la mo de hormon antie io en tu diu, per ago her daar en tie tu kleis da video. Oh no man, nikke possible. Maar vraiment, apoi sa puesto over o tu persoon e monda vele chop dan chal brema. O la persoon mesovon en roda hospital. Memes vedi wa hun ayo, wa ho se ho da is daar, da wo so.